Deze pleinpraat is iets wat volgens mij heel erg illegaal is. Ik zal namelijk jongeren onder het werk zetten. Dat is kinderarbeid en volgens mij mag dat net. 12 juni is de dag tegen kinderarbeid, oftewel bennenarbeid. Hoe de hele wereld binnen ongeveer 152 miljoen banen die bennenarbeid maken. En dan werken ze vaak in mijnen, op het land of in een fabriek. Maar ze harjocht van goed onderwijs, boeten te boetsen en om echt baan te werden. En vaak is jermoeder de oorzaak van kinderarbeid. Voor deze pleinpraat zit ik best wel iets raars van. Ik zal namelijk Frieske ben hier in deze werkplaats onder het werk zetten. Welkom in Jester Nijtjerk op de Broadwiezer. Wat is toch bennenarbeid? Dat ben in het buitenland naar je werkje en dan 6 dagen in een week in een fabriek. Ik denk dat heel veel bijen aan het werk moeten. En ja, in het buitenland. En dat ze daar heel weinig geld mee verdienen. Het zou ik heel erg vinden, want je moet je hele leven lang nog werken. Ik ben op belly met Gine, zij is mensenrechten-expert en zij zal mij wel even vertellen kennen of wat ik hier nou dwang in, door de beugel ken of net. Hoi Gine, met Gijske. Hoi Gijske. Ik zit nu in een niet zo hele gezellige ruimte, maar ik ga hier straks met een paar kinderen shirtjes maken, t-shirts. Mag dat wel? Nou Gijske, ik zou dat zeker niet doen, want dat mag niet. Dat is tegen de wet. We hebben een wet dat kinderen niet mogen werken en naar school moeten. Ook als het voor 1 keertje is. Dat mag niet zolang ze onder de 15 zijn. Maar ja, ik ga het wel doen. Wij hebben ook een plicht om jou dan te rapporteren. Nou, die is het wel. Wat wij nou straks dwang in, dat mag dus helemaal net. En als Ian dit dus nou straks meldt aan een ambtenaar of Ian, dan krijgen wij dikke probleem. Als hier op het zien baan tussen de 5 en 20 jaar werkt. Ongeveer 1 derde van de baan die het werkt, kan net naar squallen. Het gaat dan vooral om baan van 5 tot 14 jaar. Ongeveer 4,3 miljoen baan onder de 18 met verplicht werken. 20,9% werkt in de landbouw, 20,2% werkt in de dienstverlening en 11,9% werkt in de industrie. Stel je voor, doos hoe dus ben bij het wanmatten. Hoe is dat dan wan en hoe is dat dan vinden? Ja, wel, maar dan net te lang. Dan het is even leuk en dan wordt het saai, denk ik. Ja, maar ik denk net dat het lang leuk is. Nou, Stefan en Matthijs, we zullen beginnen. Ja. We zijn in onze fabriek, dus kom maar mooi. Dit is onze werkplak. Nou, Stefan, dan maar stemmen zit niet in. Dan kun je zo de hersenen beginnen, Matthijs. En dan ga ik in het midden. Ik heb hier een paar t-shirts. En de bedoeling is dat we hier mooi naald en draad. Even een borstzakje, zo op de in. En dan moeten we dit logo op het shirt maken. Zie je, daar hebben we verven voor. Dit is wel serieus werk. Ja. Dus we maken het onder slag. En eigenlijk net de bedoeling dat we kletsen gaan of ouwe hoeren. Ja, we maken gewoon zoals het in een echte vrouw ik hier onder het werk. Ja. En nou ja, zo ambitie. Wij zijn nu dus ongeveer een kwartier bezig. Eigenlijk net heel lang bezig, maar het viel wel lang, wat ik eerlijk tegen. Ik zoek het net die zelf woon, dus het ik vaar. Waarom doet het dan? Ja, en die heeft nog wat mee. Ja, je gaat net zo snel, je gaat best wel slow. Op dit tempo komen we er nooit. Denk je dat het mooi wat we nodig hebben? Nee, Nee, waarom net? omdat Dat al je je baan in ben je niet te doen. Nederland moest volwassen zijn om te werken. Mhm. En binnen al je bijen die ben zelfs nog jonger dan u. Ja, want hoe oud ben je? Wij zijn ook toren. Dus mooi een burkie. Nee. Wat vind je ervan dat die regel er is dan? De regel dat bij net mijn werkje, Ja. dat vind ik een hele goede regel. En waarom? Omdat bij ja,
die ja, weet ik eigenlijk net. Ga je hem leven naar school of doe je hem leven dit werk? Ik ga even naar school. Leven naar school, oké. Nou, dan moet je hem dan wel in werken. Oké, hoeveel tijd denk je dat wij bezig zijn binnen? 44 minuten. En hoe lang viel het? Ik vond het echt een oorloer. Het viel 2 keer zo lang, oren en het is 38 minuten. Dus, nou dat is 44. Dit zijn de shirts die we maken hebben. Weet je hem toevallig zien ik wat dit is? Deze haan, vooral de reden haan, dat is het origineel. Waar dat verstiert. Ik denk van Ophouden in mij of zo? stop kinderarbeid. Ja. Dus wat hebben we nou doen? Wij hebben t-shirts maken, chin kinderarbeid, onder kinderarbeid. En wat vinden we hiervan? Is het een beetje leuk of zeggen wij ik stop kinderarbeid, wij ben je net voor? Het is echt een heel saai werk. Ja. Dus het mag echt verboden worden. Ja. In oorlog. Nou ja, dan weer dit alweer de video voor deze week. Best wel een heftig onderwerp. Voel je dat ik? Ja. Maar ja, dat jij er wel bij. Het is wel de realiteit. Via het net te liken en even te abonneren. En dan zie ik je volgende keer weer. Hoi hoi. Hoi.